Eenzaamheid, denk ik zomaar. Paranoia. De angst schuifelt langs de gangen in mij verder. Ogen staren vanuit de witgekalkte muren mijn ziel in. Ze krijsen lang verwachte woorden in mijn oorschelp. Ik zet wankele stappen op de landkaart van de vloer. Van Europa, Afrika. Maar China is te ver. Was ik er ooit eerder? Waar komen die mistflarden vandaan? De psychiater zegt iets over krijsende kraaien pikken. Maar mijn hersens werken te goed om te geloven in de totale aftakeling. Elk uur laat zij mij los, de deur geopend. Ik houd van haar, ik lik mijn baardhaar af en zoen haar vol op haar rozige mond. Bruin gebit, helaas vol tandrot, maar met gesloten ogen smaakt zij wel als de beste van de twee. Mijn geliefde paren zich aan mij en de tweeling snokt aan overijverige borsten. Melk druipt van hun smoeltjes. Ik proef hun weeë geur nog juist voor mijn deur gesloten wordt. Zachtjes jankend zak ik op de stenen vloer, waar niemand een arm om mij heen slaat of mij zelfs ziet. Dan over een dichter. Ik ken er toevallig een paar. Mededogen. Verzopen zwalkte de dichter over het kruispunt. Geen zebrapad hield hem nog in toom. Herkoude, platgetreden paden. Verder dan erg van dichter kwam hij nooit. Zijn eerste verzen leken groen blad. Later van verlept oud leer. Hij verdwaalde onafvolgbaar in de donkere dichtregels. Slipte zijn aders dicht. Jenever stookte soms het vuurtje op. Dan bleek uit die verdorde woorden een bloem te bloeien, onverwacht. Hij is er mij niet liever om geworden, maar maakt mij milder bij het struikelen in zichzelf. En dan een die ik zelf ook niet snap. Droom. De steile trap liep zonder mij naar boven. Mijn benen bewogen wel omhoog, maar bereikten geen enkele tree. Knieën schroefden een schakel tussen onder en boven weg. Als mechanisch defect scharnier verhinderden ze de trage gang van elke stap. Hoe ik ook liep, de diepte bleef aan me zuigen. De hoogte werd onbereikbaar en langzaam ook mijn angst groter met elk niet beweegbaar deel. De deur bovenin mijn droom liep verder weg, speciaal van mij, en ik bleef spartelend hangen, levend tussen daad en dood, gedoemd tot eeuwig wachten. Dankjewel. Kees van Meer.